Wat zijn tornado's? Olo, Olo, heb je die enorme storm vannacht gehoord? De wind was zo luid dat ik er wakker van werd. Ik heb het ook gehoord, Coco. Mijn ramen rammelden de hele nacht. Gaat het goed met je? Met mij gaat het prima, maar het zette me aan het denken. Mijn vriend Milo zei dat hij iets op het nieuws zag over een tornado. Maar wat is een tornado eigenlijk? Oh, dat is een geweldige vraag om nieuwsgierig naar te zijn, Coco. Laten we naar het wetenschapslaboratorium gaan. Ik heb daar iets dat ons zeker verder zal helpen. Wauw, er zijn hier zoveel boeken en schema's. Waar beginnen we eigenlijk mee? Laten we beginnen met deze grote weerposter aan de muur. Zie je deze draaiende vorm hier? Dat is een tornado. Het lijkt op een reusachtige draaiende kegel, net als een ijshoorntje, maar ondersteboven en heel eng. Dat is eigenlijk een perfecte manier om het je voor te stellen. Een tornado is een krachtige kolom van ronddraaiende lucht. Die strekt zich uit van een onweerswolk helemaal tot aan de grond. Maar waarom begint de lucht dan eigenlijk zo te draaien? Goeie vraag. Het begint met een heel bijzonder soort storm, namelijk een onweersbui. Warme lucht vlak bij de grond en koude lucht hoog daarboven duwen soms hard tegen elkaar aan. Net zoals twee kinderen die elkaar op het speelplein staan te duwen? Precies zo. Als die twee luchtmassa's op elkaar botsen, kan de lucht ertussen beginnen te draaien. Als de omstandigheden precies goed zijn, kan die draaiende lucht naar beneden zakken en een tornado vormen. Dat klinkt echt heel krachtig. Hoe snel draait een tornado dan eigenlijk? Sommige tornado's draaien langzamer, maar de sterkste kunnen winden hebben van meer dan 300 kilometer per uur. Dat is sneller dan welke auto dan ook op de snelweg. 300 kilometer per uur. Zo'n wind kan een heel huis omverblazen. Dat klopt, en soms gebeurt dat ook echt. Daarom kunnen tornado's zo gevaarlijk zijn. Ze kunnen auto's optillen, bomen omknakken en gebouwen beschadigen die in hun pad liggen. Dat is echt heel eng. Hoe weten mensen wanneer er een tornado aankomt? Wetenschappers die meteorologen worden genoemd, houden de lucht heel goed in de gaten. Ze gebruiken speciale apparaten, zoals radar, om stormen te volgen. Als ze een gevaarlijke storm ontdekken, sturen ze een waarschuwing zodat mensen veilig kunnen blijven. Hebben mensen dan genoeg tijd om zich in veiligheid te brengen? Ja, als er een tornado-waarschuwing wordt afgegeven, is de veiligste plek een stevig gebouw, ver weg van ramen. Een kelder of een binnenste kamer op de laagste verdieping is het allerbeste. Maar wij hebben thuis helemaal geen kelder, Olo. Wat moet ik dan doen als er een tornado aankomt? Dan ga je naar een binnenste kamer, zoals een gang, en blijf je laag bij de grond. Het allerbelangrijkste is dat je uit de buurt blijft van ramen en buitenmuren. Dat zal ik zeker onthouden. Maar Olo, komen tornado's eigenlijk overal ter wereld voor? Ze kunnen op veel plaatsen voorkomen, maar er is één deel van de Verenigde Staten dat meer tornado's krijgt dan waar ook ter wereld. Mensen noemen dat gebied eigenlijk Tornado Alley. Tornado Alley klinkt echt als een naam uit een spannende avonturenfilm. Het klinkt inderdaad heel dramatisch, niet waar? Het omvat staten zoals Texas, Oklahoma en Kansas. Het vlakke land daar maakt het gemakkelijker voor grote stormen om te ontstaan. Ik ben blij dat we daar niet wonen, maar het klinkt wel heel spannend om te bestuderen. Veel wetenschappers achtervolgen tornado's om er meer over te leren.
Ze rijden naar de storm toe om de wind te meten en informatie te verzamelen. Dit helpt ons tornado's beter te voorspellen en mensen veiliger te houden. Wacht, ze rijden met opzet naar de tornado toe. Dat is het dapperste wat ik ooit heb gehoord. Het vereist veel training en zorgvuldige planning, maar hun werk heeft al vele levens gered. Wetenschap kan soms heel dapper werk zijn. Ik denk dat ik later stormjager wil worden, of misschien meteoroloog, of misschien wel allebei. Ik geloof dat jij dat zeker kunt, Coco. Maar voordat we afsluiten, kun je me vertellen wat je vandaag over tornado's hebt geleerd? Oké, hier komt het. Een tornado is een enorme draaiende luchtkolom die van een onweerswolk helemaal tot aan de grond reikt. Hij ontstaat wanneer warme lucht en koude lucht op elkaar botsen en beginnen te draaien. De sterkste tornado's hebben supersnel wind die gebouwen kan omverwerpen. Wetenschappers die meteorologen heten, gebruiken radar om stormen te volgen en mensen te waarschuwen. Als er een tornado aankomt, ga je naar binnen, blijf je laag bij de grond en blijf je weg van ramen. Een gebied dat Tornado Alley heet, krijgt de meeste tornado's van de hele wereld. En sommige heel dappere wetenschappers achtervolgen ze om de rest van ons veilig te houden. Dat was een schitterende samenvatting, Coco. Jij gaat op een dag zeker een geweldige wetenschapper worden. Ik overweeg ook echt om stormjager te worden. Het nieuwsgierige deel heb ik namelijk al helemaal onder de knie.